Hallo Jelle, vandaag gaan ik vleespastijtjes maken. En nou ga ik je wijzen. Dan gaat Lily vat. En Lily vat in dit opsmeer. En nou ga ik het rollen. Ons gaan vleespastijtjes maken. Druk dit net weer. Vandaag ga ik dit snijden. Die dough snijden. En dan gaan ons dit en die we gaan die dough in die maalvlees vat in de tufel en dan gaan we ons dit warm maken. Nu zet ik die maalvlees op die deeg. Nou ga ik de kaas opzetten, mijn favorite part. Ik is een meis, want ik love kaas. Nou ga ik mijn deeg tufel en dan ga ik dit warm maken. Nou ga ik hier die spray op die pan. Hallo Jelle, vandaag nou ga ik die geklutste eiervat dit op mijn pastijtjes smeren. Dan gaan we toe en toe om te bakken. Ik wijs jullie hoe lijkt het wanneer de klaar gebakken is.
Nou gaan ik de pastijtjes binnen die. Nou gaan we ons het warm maken. 20 minuten. Nee, los. Nu is het tijd om die pastijtjes uit te halen. Dan in das. Denk jij, gaat dit lekker wees?